Goedemiddag, de chef bij de Eredivisiewedstrijd tussen deze twee. En natuurlijk toch ook, de naam is al genoemd, Ilias de Bel. Hassani, hoe lang en zo ja, blijft hij nog spelen bij Heracles? Het zal fijn zijn voor de verdedigers zoals Peters en Buitens die voor hem staan. De bal rolt in al. Heracles maakte in die duels 21 goals. Daar zette Willem II er 15 tegenover. Darry. Buitenom, heel voorzichtig. Gosens. Darry. Bellassani. Gosens doorgestuurd. Ook in dat opzicht is er natuurlijk het nodige veranderd in Tilburg. Jerkens. Ensel. Bellassani. En oh, Lamprou, dat loopt me net goed af. Nog maar eens kijken, die bal valt over het eerste koppeltje heen. En daar duikt opeens. Daar speelt hij de bal mooi tussendoor, het balletje van Bellassani. Daar is Lamprou. Tel eerder bij de bal dan Nap. Ondanks het gat op de ranglijst voor het seizoen waren de onderlinge duels vrij close. In Tilburg eindigde het in 0-0. En hier in Almelo won Heracles met 2-1. Goeie durft deze lange trap wel aan. Die komt er ook goed aan. Waar het niet. Ja, die bal is binnengebleven. Uiteindelijk Bellassani die de bal toch aan de buitenkant kwijt kan. Dat was al eerder. Bellassani. Pelopessi. Nog een keer Bellassani, nu zelf doorgelopen, ook aan. De club is bovendien blijven zitten met de frustratie dat dit natuurlijk nooit had mogen gebeuren, maar had bestaat niet, het is gebeurd. Te Wierik. Bellassani. Reukers. Bellassani. Aanval blijft in leven op deze. Toen die rond de winterstop in Tilburg arriveerde, was hij binnen no time geblesseerd. En hebben ze nauwelijks een niet al te grote muur. Een hele lastige hoek voor de man die hem moet nemen. Maar die bal, denk ik, heeft ingezeten van Bellassani. Ja, Wienemeijer geeft de minuten op een 1-0 voorsprong. Wellicht dat deze slow-mo uitsluitsel geeft. Nou, daar lijkt me geen twijfel over. Heracles op 1-0. En ook Van der Looy, die ondertussen een gesprek is aangegaan met de vierde official, zal na afloop niet anders kunnen dan deze man gelijk geven. Bellassani. Oh joh. Heracles dat als je de play-offs niet meerekent al 5 wedstrijden zonder winst is. Met andere woorden, het wordt wel weer. Bellassani. Dat hoogstandje gaat de mist in. Oh joh. Hoogma moet springen voor zijn benen. Bellassani ook. Die is een fractie te laat. Maar weliswaar overleeft hij de tackle van Van der Bomen niet. Houdt hij daar wel in ieder geval een vrije trap van over. Bellassani.
voor zijn man gekomen. Bellassani, links Darry. Snel, vrij. Moet het met links doen, doet het met links. Goede redding, Lamproef. Voorkomt daarmee 2-0. Heracles dat in deze tegenstoot aan de linkerkant een man over heeft in de persoon van Darry. Dankzij Gladon die verlengt. Het overzicht bij Bellassani. Darry moet hem even goed. En dan gaan we door waar we gebleven zijn, namelijk bij de ingooi voor Heracles. Bellassani. Bellassani. Darry. Dan met links, maar het lijkt toch Bellassani te gaan worden. Die hem met links trapt. Bellassani. Lamproef bij de goal van hem. Van Ilias Bellassani. Navratil. Andrade. Krijgt de vrije trap mee. Terwijl ik dacht dat Bellassani juist dat probeerde door van Willem II als een matenaaier. Laten we nog maar eens kijken. Ik denk dat Bellassani de bal speelt. Biedermeijer denkt er deels anders over. Is van mening dat hij daarbij ook een overtreding heeft gemaakt. En dat geeft de andere nummer 8. Bellassani. Loopt er makkelijk langs bij Ojo. Schot bij de eerste paal is van Breukers. Niet de meest aangewezen, maar hij staat er toevallig. De minuut van de tweede helft achter de bal. Bellassani. Aardige trap. Bal blijft een beetje hangen. Hij krijgt een herkansing. Handig teruggelegd. Darry. Lamproef met één. Bellassani. Kan binnendoor als Navratil wat ruimte voor hem creëert. Bellassani. En Lamproef. Die het opeens erg druk begint te krijgen. En dat is geen goed teken voor Willem II. Dit doet hij het liefst, Bellassani. Wordt daarbij geholpen door de loopactie van Navratil. Afleggen kan ook, dat gebeurde hiervoor. Maar er staat nog steeds 1-0. Ruimte opnieuw voor Darry. En weer Lamproef. Die drie keer op rij, binnen drie minuten. Dan lukt hij ook meestal. Bellassani naar binnen en dan met links. Nee, buitenom dit keer. Tussen Van der Looy en Robbenmond. Nog niet tot wissels. Laat staan tot het inbrengen van Ogbetje. Bij 3-0 mag dat toch geen enkel probleem zijn, lijkt me. De ranglijst ontstond tussen deze twee. Dat lijkt nog steeds te bestaan, want nog niet eens bovenmatig hoeft in te spannen. Om dit Willem II uiteindelijk omver te krijgen. Bellassani, deze bal is iets te hard. Hoewel de eerste wissel die zich aandient toch gaat plaatsvinden aan de kant van Willem II. Ik heb de indruk dat Kalkan gebracht wordt. Roemeen, afkomstig van Cluj. Had vorige week een basisplek. Van der En kijk naar de ruimte weer voor Heracles. Navratil. Vorig seizoen was Kalkan de man die u zo meteen gaat zien bij Willem II. Goed voor 15 competitiewedstrijden waarin hij één keer scoorde. Bellassani. Niet tot een kans, laat staan tot een treffer. Als de bal wel goed terugkomt, ligt hij voor het intikken klaar voor Valkenburg. Bellassani ontdoet zich gemakkelijk van Van de Bomen. Navratil. Opnieuw Bellassani.
te moeilijk, deze keus. Dat betekent normaliter dat... Breukers. Bellassani. Koewas. Bellassani, wat een ruimte toch. Dat Heracles... En zometeen krijgt ook Goethold. Mark-Jan Flederis. Speeltijd. Dat moet er wel bij gezegd worden. Bellassani. Darry. Weer onderuit, weer een penalty. Nou, deze kan in het boek. In de historie nog niet eerder zal hebben meegemaakt. Leveren bij de scheidsrechter. Het geeft nog maar eens aan dat Heracles vanmiddag geen enkel probleem heeft ondervonden van de tegenstander.